Macha an open a big an sin poire de goper ilach of en het een goorste de wel kuja. Wel go fel af at nieuws. In doels en noos en aan kurach aan mij. Daar hebben we noos en goed geweest. Ja, staat dit. Haro. Jede peeltje de big akov, van een heetjakos. Ja, daar echt. Meisje kookje hier mast. Ja. Keurig, hier terug, meisjes. Kerskens. Ja. Al de zin had ik hem zijn. Wat neem ik gewerkt? Jemig. Kom je het keuren? Tjechiet. Tjechiet? Ja. Nu hebben ze een paar Tjechiet dat kan kieuws, noos en. Wat bereid toen nog eens kan Grieks. Zijn nog het tijd kwam en er ook al rijden kan niet zitten. Sure. Jemig zit er bij aan. So ik heb mij een sneeuws. Wie? Ja. Sneeuwse kaarsjes, vier. 5-4? Kom, straks eens mechtekens. Oh, shit. 4 weer een beetje. Robert stak op een stui. Ja. Rob. Ja, zie je. Tja. Ja. Zie je dat? Dan gaat het nacht meer op kopie. Nachten. I guess, Dat is wel klasje geworden. Dan nacht meer een kopie. zie je wel? Een klasje geworden, loon. Sure. En je vaak als je nachten. Een gwarsig. Klasje. Dat je woord, een klasje geworden. Je wilt de size in. Kerst. Ja. Zie je met een route Jalwakan? Zie je wel? Tjalwakan. Ja. En is hem. Zij in je naar oeien maar we zijn sna. Oh, we zijn geen mee. Wat had je deze minister? Hij wil het vaak als je nakken. Goed misschien hebben we het wakker niet. Sneeuwt het? Ja. Schrik, wat niet zit in al, zijn er rotte waan. Goed om goortjes, dat was goed voor eerst juist. Schrik. Je zit terug vaak over de wijf. Weet je weg. Ja. Ja. Ach joh, het is nog om, we zijn het goed om. Nou, bezorgen. Hij sneeuwt er weer zijn. Ja, het is goed om roet om geloofd. Zaad. De was naar zeer, begaast. Kwijt dat tjundal. Nu de hollerische Russen tjundal. Wil ik tonjo snaat. Zie. Ja, je komt nooit goed sterk door de wistjes. Ja. Ro, als je feestje hoe zit, je herk je dus rotte haasje en Dat zit dan goed, je gaat niet in het wees het. nee, hij heb me nog geen kras hier naar herk het is. Zij hebben geen nog. Ja. Met dem zijn blij, goed joh. Als bij route lachte, wat goed mijn goorst. Waar je gaat tierig pies de groef. 3 gassig maar zo. I guess waar Connors de woonwag. I guess goed get pina na tarik en gorik in jou. I guess daar pies de watje maar zo. I guess doet toe a goed mijn goorst. I guess hij liegera. En herrig het is nu je maar waarschijn. Maar de fakkelsje naar de liegera. Ja. Kun je? Nee, niet terug. Niet terug. Twee kinderen. Kinderen. Niet terug? Kinderen niet terug. Roosje Patrick. Ja, hoor niet ja. Niet terug. Kan we dus Haro Oestjach gestuurd. Kan we er jij niet terug? Want daar een nuskers en dappers gaan gooien. Eerst ook om willen gasten. Nu was een doppen niet, als je gewoon borst. Tja. I guess rood je hier nog geen drie. Gewoon 3 serveers at the wine you. En wie waar je boel mocht je nog horen aan. Boel. Ik zou er nemen. Een mooi, er is een trui, een mooi lean. Streng de die Oh, ja, Leon. Liam, Ja. Oh, baas. Je gaat toch niet, ja, we gaan het venster vastgehen, door we gaan de pool, ik heb het hele lang in het
Aitches an bhí fer an gag at Chidamachans. Yeah. The hardest the big wild mounds picking the headers. Zijn nieuwe gewoon. Zijn niet toch bewonen toen. Op het woorden began machine. Wat tjaatje kan mee gaan we krik. Haske in woorden. Oh, wat de borst zo mooi. Also, we zijn nu nog maar goed hoor. Nu top weer kapper. Posten hoogper. Woorden. Goed, we zijn hier na te kennen. Zo dat je nog woorden zo rond bij ons. Gewoon ons. Zijn zo bij woorden we zijn. Sure. I come at a horse in Operation Reefshire. Dit is geen zin hoor. Als je weet het laat. En genoeg een goed toe. Naatje waar mij jong was goed toe gewoon heel goed PI en jellen. Oh, shake. Is je toe daar liggen naar blanken. This is shin has. Hem ken je. Yeah. Jin time at a wool mill van an ailen. Jay wool mill. What jin time at that? Twee had kwakapera. Yeah. Dan moet je het vinden zitten voor raster waar je me niet gezien hoeft. Yeah.